Ik word hier helemaal dol door de zingende tuinfluiters en de fieters. Ze zitten fanatiek te zingen op deze avond. Het is een zonovergoten avond. Ze zitten hier echt diep in de struiken. Ik sta te wachten tot ze tevoorschijn komen. Maar ze komen niet tevoorschijn. Af en toe vliegen ze over dat pad en dat is het dan ook weer. Een fluts van een tuinfluiter. Maar gisteren was ik bij een attractie in Zeeland. En dat is een vogel die van heinde en ver vogelaars als een magneet naar zich toe trekt. Dat is de grote grijze snip. Een steltloper die daar in de karrevelden bij de Oesterdam bivakkeert. Die grote grijze snip broedt in Noord-Amerika en in Siberië. En op de een of andere manier is dat beest dus voor de Oesterdam terechtgekomen. En daar zit hij nu al een aantal dagen. Nou, je ziet duidelijk dat het de familie is van de watersnip. Kijk hoe hij fourageert met die snavel, met die lange snavel in de modder. En maar als een naaimachine op zoek naar voedsel, naar dieren, naar weekdieren die in die modder leven. Hij is zo bekleed en dat kun je zien aan de kleur van zijn kleed. Het is mooi, oranje, rood, prachtig getekend. Het is een kloeke watersnip, zou je wel kunnen zeggen. Echt kloek, met een beetje de trekken van een rosse grutto. Oh, wat gaat daar? Oh, dat is een boerenzwaluw. Het is leuk om naar te kijken, maar eerlijk gezegd, toen ik aankwam rijden, toen zag ik hem zo. En toen dacht ik, wat doe ik hier eigenlijk? Hij stond te slapen. Hij was een hele middag actief geweest en toen ik arriveerde, stond hij te slapen, een dutje te doen. Maar even later, toen werd hij actief en scharrelde hij langzaam maar zeker naar de weg, naar het punt waar ik stond. De grote grijze snip. De eerste keer dat ik deze zeldzame vogel zag. En het zal waarschijnlijk wel weer heel lang duren voordat ik hem opnieuw zal zien.